whatever is happening in my life is perfect. Dus erken dat wat er ook gebeurt in mijn leven, het is perfect. And when you start recognizing that, then slowly the mind starts becoming free. En als je dat begint te herkennen, dan wordt de geest langzaam vrij. And with a free mind, we can solve the situation which is causing the so-called imperfection. En met een vrije geest kunnen we de dingen oplossen die wij imperfect noemen. Make sense? Yes or no? Heeft het zin? Yes. Perfect? Perfect. Yeah? When something happens that hurts you very much, then it's hard for you to think it's perfect what's happening. It's hard to think. Als er iets gebeurt When we are wat mij pijn emotionally doet, disturbed, it is hard to think that everything is perfect. als we emotioneel verstoord worden, dan is het moeilijk om te denken dat dat perfect is. So recognizing that it is hard to recognizing it is perfect is also perfect. Dus te herkennen dat het moeilijk te herkennen is, dat is ook perfect. Isn't it? The moment you say, oh, I'm not able to recognize this perfection. And this is also perfect. Op het moment dat je zegt, oh, ik ben niet in staat om de perfectie hiervan te herkennen, dat is ook perfect. You start having a smile on your face. Dan begin je weer een glimlach op je gezicht te Isn't krijgen. it? Huh? Many times we want everything, you know. We want to feel good, we want to do this, we want to Heel do vaak that. willen we Everything. ons altijd goed voelen, dingen doen. But recognizing that imperfection is also perfect. Maar we moeten herkennen dat imperfectie ook perfect is. Isn't it? Like when I am able to do some things, I am perfect. When I am not able to do some things, also I am perfect. Als ik in staat ben om dingen te doen, dat is perfect. Maar als ik niet in staat ben om dingen te doen, dat is ook perfect. So this is a little complicated. You might be a little confused. Good. Het is misschien een beetje gecompliceerd en misschien ben je wat in verwarring gebracht. Goed. But there are also other processes, you know. We heard on the video about Sudarshan Kriya, breathing power. Maar er zijn ook andere processen. We hebben op de video gehoord over de Sudarshan Kriya. So learning to breathe, you know, in a particular way, we can help get over our emotional imbalances. Dus als we leren om op een bepaalde manier te ademen, kunnen we over emotionele inbalansen heen komen. And that helps us also to see this perfection. En dat helpt ons om deze perfectie en It's like, imperfectie you te know, zien. when you are eating, you require a fork, and you require a knife also, and you require a spoon also. Als je eet, heb je een vork, een mes en een lepel nodig. Isn't it? So different tools help in different ways and help us recognize that perfection. Verschillende instrumenten helpen op verschillende manieren en helpen ons om die perfectie te So we herkennen. will do some breathing here today, and we will also do some meditation also. Dus we zullen vandaag hier wat ademhalingsoefeningen doen en we zullen ook mediteren. But we will not learn the Sudarshan Kriya today. Maar we zullen vandaag niet de Sudarshan Kriya leren. Sudarshan Kriya unfortunately requires 6 days to learn. Voor Sudarshan Kriya heb je helaas 6 dagen nodig om te leren. But I will give you some simple tools, you know, which Maar we will have zullen simple eenvoudige effects on instrumenten our doen, body die and eenvoudige effecten op ons lichaam en geest hebben. Okay? Yeah? So it's also perfect to be angry. Is het ook goed, is het ook perfect om boos te zijn? Absolutely correct. Helemaal correct. You know, see, if you see, really observe our anger, 95% of our anger is because we feel it is not okay to be angry. Als we onze boosheid echt observeren, dan zien we dat 95% van onze boosheid is omdat we voelen dat het niet oké is om boos te zijn. Isn't it? You get angry, Je wordt boos and then you say, no, why did I get angry? Why did I en dan get zeg je, angry? oh nee, waarom wordt hij boos? And thinking that, we keep on getting more and more angry for the next few days. En als we daarover nadenken, dan worden we steeds bozer over de volgende dagen. Isn't it? So at least what I will say, the hangover of anger, Dus de kater van de boosheid, at least that we can control. dat kunnen we in ieder geval controleren. By saying it is okay to be angry. Door te zeggen, het is goed, het is oké om boos te zijn. So 95% anger we cut down that way. Dus op die manier kunnen we van 95% van onze boosheid afkomen. And that 5% real anger, En die 5% echte boosheid, we need to just culture our mind to recognize that perfection which is happening. dan moeten we gewoon in onze geest herkennen dat perfectie plaatsvindt. So everything is perfect. Alles is perfect. If it makes sense, good. Als je het begrijpt, goed. If it does not make sense, very good. En als je het niet begrijpt, heel erg goed. Because that is also perfect. Want dat is ook perfect.
Als iemand boos op je wordt, dan kun je daar soms ook wat van leren. Yeah, if someone gets angry on you, yeah, you can learn a lot of things. Als iemand boos op je wordt, kun je veel dingen leren. And sometimes we don't know how to handle the situation when somebody is getting angry at you. Maar vaak weten we niet hoe we met de situatie moeten omgaan als iemand boos op ons wordt. Isn't it? Often we respond or react to that situation with anger only. Vaak reageren we op zo'n situatie ook met boosheid. Isn't it? But know that, fire cannot put off fire. Maar weet dat vuur niet kan doven. So your anger is not going to put off his anger. Dus jouw boosheid gaat die andere boosheid niet doen. When I come across a person who's very angry at me, Dus als ik een persoon tegenkom die heel boos op mij is, I look at it as a game. dan kijk ik ernaar als een spel. It's a game between his anger Het is een spel tussen zijn boosheid and my peace. en mijn vrede. Okay. So if his anger is powerful, Dus als zijn boosheid krachtig is, I will become angry. dan word ik boos. And if my peace is stronger, En als mijn vrede sterker is, he will become peaceful. dan wordt hij vredig. Isn't it? So all I need to do is make my peace stronger. Dus het enige wat ik hoef te doen is mijn vrede sterker maken. And it works, Sometimes you may fail, sometimes you may become angry. But over a period of time, your peace becomes more and more powerful. And you learn tools. Automatically you would learn tools how to calm down a person. Het werkt. Soms faal je, maar meestal leer je automatisch de instrumenten die je nodig hebt om je vrede te versterken en de boosheid te doven. But you have to see it as a game. Maar je moet het als een That spel person's zien. anger against my peace. Zijn boosheid tegen mijn vrede, mijn rust. Or that person's hatred against my love. Of de haat van die andere persoon tegen mijn liefde. Or that person's violence against my non-violence. Of het geweld van de agressie van die andere persoon tegen mijn non-agressie. Or that person's criticism against my praise. Of de kritiek van die andere persoon tegen mijn loven. And I'm telling you, with all these positive qualities, you can win every situation in life. En met deze positieve kwaliteiten kun je elke situatie in het leven aan. Anything else? Swami, how can I handle fear? Hoe kan ik met angst omgaan? How can I handle fear? Fear happens to us because we are not aware of our potential. Angst vindt plaats omdat we ons niet bewust zijn van ons potentieel. We are not aware of our strengths. We zijn ons niet bewust van onze kracht. A person who is, for example, a sumo wrestler. Een persoon die bijvoorbeeld een sumo-worstelaar is. He does not have that much fear compared to a person who is very thin and weak. Hij heeft niet zoveel angst als je het vergelijkt met een persoon die klein en smal is. So if you are having fear, that means you're feeling weak somewhere. Dus als je bang bent, betekent dat je ergens zwak voelt. And recognize that you're feeling weak for no reason. En herken dat je je zwak voelt zonder reden. We have fear that some situation bad might happen to us, somebody might do something to us. We zijn bang dat een situatie plaats kan vinden, iemand kan iets tegen ons doen. Isn't it? That is most of the fear all about, right? Dat is de angst die overal is. Yes or no? Ja of nee? Now if you see, look at the situations back in your life. Kijk naar de situaties die hebben plaatsgevonden in je leven. Many situations have happened to you in your life where you thought you are not going to survive. Er zijn veel situaties geweest waarvan je dacht, dit ga ik niet overleven. You thought it was better to die. Het was beter om te sterven. Isn't it? But now if you see who has survived, the situation or you? Maar kijk nu, wie heeft overleefd? De situatie of jij? Who has survived? Wie heeft overleefd? I have survived, isn't it? Ik heb het overleefd. Whether I did anything to solve the problem or not, I still survived. Of ik nou iets gedaan heb om het probleem op te lossen of niet, ik heb het overleefd. Isn't it? So know that no matter what situation happens in your life, whether you know how to handle it or not, you are the person who's going to survive. Dus weet wat er ook gebeurt in je leven, of je er nou mee omgaat of niet, jij bent degene die het gaat overleven. Isn't it? And when you know you are the person who's going to survive,
En als je There's no weet, need to have fear. en als je weet dat jij degene bent die het overleeft, dan is er geen noodzaak meer om bang te zijn. Makes sense? Yes? No? Begrijp je het? If it makes sense, good. If it doesn't make sense, very good.